Welcome, this is the energy vibration Lezing for the Ophiuchus and Moon and Rising sign. This is the month of Juli. The month of Juli have me to macro met stability. However, this spell for Juli, it is over stability and bring back stability, financial stability in your world. Excel je adviseur niet iemand om das financial flow te blokken, omdat het wordt teruggekeerd naar jou naartoe. Dus zeg bijvoorbeeld je winst en hoop dat iemand financial flow wordt geblokt en je blokkeert jezelf. Dus daar is een situatie omdat je hebt de energie van de derde chakra in deze tijdspan. Je moet echt, als je whatever je wil voor jezelf, vraag ik van onder en dan je krijg ik tenfold, 10 keer over, oké? Dus hoop niet en vraag niet dat iemand financiële situatie is geblokkeerd, dat je blokkeert je eigen zelf, oké? Een vriend komt binnen en gaat je helpen. Sommige van jullie, het oude moment komt op voor een stiermaak of steenbokvrouw. Ik heb een familielid of een vriend, however this gebeurt. Ik zie een jonge dame, een jonge weeskal mensen wordt geblokkeerd voor some logens en deceptiveness en diefstal of heel veel geld. En young weeskal person is geblokkeerd. Dan zie ik dat sommige van jullie proberen te balance uit een situatie. Dus jullie vrouw probeert te balance uit de situatie tussen een zus of een familielid. Is een stiermaker of steenbok. Ik zie dat dit gaat creëren een heel grote family rift, oké? Ik denk niet dat this person is klaar om whatever te genezen en is beter dat je laat het omdat deze persoon is niet hier klaar. De persoon heb je vergeven, maar voor de rest laat het even omdat ze wil geen connectie met jou te hebben. Sommigen van jullie krijgen een offer van wekens door er was een diefstal bij een scorpionetje vrouw en haar familie en kinderen hebben diefstal gecreëerd bij jou en je krijgt een nieuwe start. Dus vrouwen, ze zien dat een government institute organization heeft gezien dat een scorpionetje of een Pisces Cancer scorpionetje heeft created some diefstal tegen u en je kind. En ik zie een resolutie komt hier. Jullie vrouw 60 jaar en ouder en onderzoek is plaatsgenomen over een deceptiveness wat je hebt gedaan tegen een zus of een stiermaker of steenbokvrouw. En ik zie een touwmoment komt op voor jullie dames. Ik zie een blok hier wordt gezet. Jullie dames hebben een blok op en iemand informatie of een blokkade op en informatie over geld. En dit wordt opgeheven, want whatever the issue is zoals als iemand hebben some brug dat je moet krijgen, een blok hier opgezet en ik zie dat deze blok wordt opgeheven en je krijgt de brug te weten. De brug is een uitnodiging en je krijgt je fortune terug omdat iemand probeert een blok op jou om te zetten en het wordt opgeheven. Sommige van jullie krijgen best wel je geld terug. Sommige van jullie moeten zus terugbetalen, heel veel geld of een vriendin terugbetalen. Ik zie dat je krijgt een brik van de rechter dat je moet de familielid de geld even teruggeven. Mensen komen achter de waarheid over de leugens van een weeskal persoon. Over de diefstal dat een jong weeskal persoon heeft gedaan. En de waarheid is nou boven water gekomen. Dan hebben wij een situatie waar een touwmoment komt op over iemand wealth. En het heeft mee te maken met een jonge dame. Omdat mensen, whatever de situatie is, jullie jonge dame, ze heeft gezien dat jullie jonge dame hebben opgelicht heel veel mensen om je wilt bij te komen. Oké? En dat is waarom een touwmoment komt voor sommige van jullie. Dus jullie jonge dame, wees voorzichtig, omdat zoals jullie jonge dame hebben heel veel vriendjes, heel veel mannen en je krijgt geld van ze. Een vriend gaat sommige van jullie helpen om je geld terug te krijgen vanwege de deceptive spel dat is gebeurd. Ik zie een break komt over dat sommige van jullie wordt zwanger of een issue met een kind wordt opgelost. En dit is best wel
goed. Dan hebben wij een deceptiveness met de kreef. Mensen komen achter de waarheid met een kreef en wat de kreef heeft gedaan. Ik zie informatie komt uit. Jullie krijgen een nieuwe offer en een nieuwe start. Ik zie financial stability met je bedrijf en het komt upright. Dus this is good. Dus whatever the issue is en was met je bedrijf en oplossing komt. En dit is best wel goed omdat een nieuwe start krijg je voor je bedrijf. Dan, sommige van jullie krijgen een breakthrough. Sommige van jullie vrouw geholpen voor some help. En een break komt voor jullie. Sommige van jullie, je fortune was gestolen by a deceptive weeskal mensen. Of some geld was gestolen by a deceptive weeskal mensen in een bank, institute, corporation, however that is. Waar iemand kon je informatie gebruiken om heel veel materialistic wealth om bij te komen. En ik zie dat dit wordt opgelost. Dat is goed. Nieuwe liefde komt in en deze persoon is emotionally verliefd op jou. En wil gaan trouwen en samenwonen met jou. Dus dat is goed. Fortune is here. Whatever the issue en de situatie is van de verleden. Je moet het oplossen met een vriend of een familielid. Ik zie je wensen en je droom komen in vervulling. Dit is best wel goed. Ik zie positive alignment of energy. Dat je geneest een situatie als je kind was een stiermaker of steenbok die wordt succesvol overkomen een deceptive situatie dat was gespeeld met dat kind. Dus ik zie de energie van een eind komt voor een vriend of een deceptive situatie dat is gespeeld tussen u en je vriend. Ik zie een nieuwe start komen voor je kind. Het is een stiermaker of steenbok. Ik zie dat deze persoon kunnen samen kan wonen of een nieuw vriend of een nieuw partnerschap komt binnen of een nieuw werk komt binnen. Ik zie dat je draait je rug, whatever the issue de situatie is, je hebt je rug gedraaid naar een situatie. Nieuwe liefde komt binnen, sommige van jullie draaien je rug naar een ramlier of een boodschatte persoon. Je hebt je rug gedraaid. Je staat stevig in je schoenen en een genezing. De eind van een onderzoek, wat is gebeurd en getransformeerd. Dus de verdrietig is over. Ik zie een genezing komt tussen u en de family. Whatever the issue en de situatie is. En de genezing komt tussen u en de family. Ik zie whatever de informatie of de onderzoek teken. Een jonge stiermaker of steenbok. Ik zie een onderzoek komen over de geld dat was genomen van deze persoon en haar bedrijf. Ik zie de waarheid komt even boven water. Sommige van jullie verwachten nieuws en de nieuws komt binnen. Sommige van jullie komen achter dat je bent zwanger. Sommige van jullie krijgen goede nieuws over huwelijk. En sommige van jullie, je bedrijf gaat goed lopen en goed verlopen. Je gaat zeer heel veel geld gaan creëren. Positive alignment van energy. En als je bent op zoek en je wil starten een nieuw bedrijf voor jezelf, het is een ja. Ga daarvoor. Het gaat je best wel lukken. Dus deceptiveness met de scorpionnetje. De waarheid is boven water gekomen. Vrienden. Deze zijn vrienden en kennis. Deceptiveness met je vrienden en kennis. Je komt daarachter. Je gaat even weten wat is gespeeld. Dan zien wij dat je draait je rug om some faultable situatie in de tweede week. En je neemt je innerlijke kracht en je loopt weg van some faultable that was creëerd. En of van een nieuwe baan of een nieuwe positie komt binnen voor jullie. En dit is best wel goed. Het gaat extra geld, je gaat extra geld verdienen, oké? En dat is best wel goed. Je wenste en droom is in vervulling. Ik zie sommige van jullie is blij dat je gaat even trouwen met een stiermaker of steenbok. Sommige van jullie, je dochter of je zoon, dat is een stiermaker of steenbok, is zwanger. En je bent blij daarom. Ik zie huwelijk is in de plaats en beoordelen, maar is positief beoordelen. Als je wil een nieuw huis kan kopen, je krijgt de financial stability om deze nieuwe huis te gaan kopen. En ik zie dat jullie
krijg een resolutie naar een issue en een situatie met de huis. En dat is best wel goed. Dames en heren, ik ga het even zeggen. Wees voorzichtig. Eerste week is de week van de aarde energy balance. Tweede week heb je innerlijke kracht. Vierde week heb je iets mee te maken met je vijanden. Vierde week is een goede week. Ga daarvoor. Vijfde week beoordeling, maar het is positief beoordeling. Good news over de zwangerschap van je kind. Je kleine kind komt daar aan. Mensen gaan even trouwen. Nieuwe huis wordt gekocht. Het boot dat je hebt opgezet is een ja. Dus stability komt terug in je leven. Ik hou van jullie. Ik ga het even zeggen. Geniet van je maand. Ik spreek jullie wel. Namaste. Tot de volgende keer.